Goedemiddag, het nieuws van 5 uur. Een straaljager van een Zwitsers stuntteam is neergestort. Het gebeurde bij het Friese Bitchum in de buurt van de vliegbasis Leeuwarden. De piloot zou zich in veiligheid hebben gebracht met de schietstoel. Het toestel is een Northrop F5 en gecrashed in het water vlakbij een huis. De bewoner van het huis hoorde een knal. Het is druk op de vliegbasis Leeuwarden, want morgen en zaterdag zijn daar luchtmachtdagen. Daar staan ook shows gepland met stuntteams. Er worden zo'n 200.000 bezoekers verwacht. Het Zwitserse team maakte donderdag een trainingsvlucht boven Friesland toen het ongeluk gebeurde. En de schrijver Ronald Giphart die stond de straaljagers te filmen. Hij heeft het moment van het neerstorten op beeld. In de lucht lijken de twee toestellen elkaar te raken. Kwijt. Allemaal flink naar beneden. En er zijn meer ooggetuigen verslagen. De heer Kok van Overbeek werkt bij het bedrijf waar het toestel is neergestort. Ik keek naar buiten en ik zag gelijk pas een knal worden. En ik zag een man vragen naar beneden komen zuilen met een schietstoel. En toen zeg je dat twee, drie tellen later dat een hele zwarte rookpluim opzij van mijn bedrijf zag komen. Dat was hier bij mijn achterburen. Het had geen 100 meter verder moeten wezen. Dan had hij in de kassen gelegen en bij het woonhuis gelegen. Maar dat valt vaak, hij is vaak in die bosjes terechtgekomen bij die kassen. Er wordt een live blog bijgehouden op onze website rtlnieuws.nl. En meer nieuws over het ongeluk vindt u in onze volgende uitzendingen. Die zijn om 6 uur op RTL 4. Thank you.